Maar je moet ermee meten, meten meteen nog. God, dan moeten we daar helemaal meten. Ja, maar je moet meten. Dan moeten we helemaal omlopen. Dat is wel kloot, Heidi. Maar beter daar stinken.
Een hele goede morgen op de stamboekkeuring in Harig. Een volle dag, veel paarden en we hebben er prachtig weer bij. Staan hier te keuren met collega's Esther Reen, die het lineair scoren verzorgt, Antje Holtrop en Corrie Raven namens de verrichtingsjury die meekijkt met ons, zodat we van elkaar kunnen leren. We zijn begonnen met de Veulenboekhengsten, catalogus nummer 91. Is een zeer rastypische hengst met veel behang, een edel hoofd, een lange hals die voldoende verticaal gesteld is. Hengst beschikt over een royale schoft-schouderpartij, zou een fractie sterker mogen in de rug. Het kruis is voldoende van ligging. Beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen uitstralen. De stap is actief. Daarbij zou het achterbeen iets beter aan mogen sluiten bij het voorbeen. In draf mag de hengst wat meer oprichting tonen en wat meer gedragenheid vanuit de achterhand. Hengst wordt vandaag geen ster verklaard. Bedankt voor de presentatie.
Dan gaan we verder met catalogus nummer 92. Wederom een zeer rastypische hengst met veel behang, veel expressie in het hoofd, een lange hals die misschien iets verticaler gesteld zou mogen zijn. De hengst is in totaliteit evenredig gebouwd, wel iets naar voren gebouwd, voldoende sterke bovenlijn, voldoende kruisligging. Beenwerk is correct gesteld en voldoende droog. De stap, dat vindt hij wat lastig om daarin de ontspanning te vinden. Maar als hij de rug een beetje loslaat, dan is hij voldoende takmatig. Zou daarbij wel meer lengte mogen tonen. In draf toont de hengst een krachtig achterbeengebruik. Ook voldoende houding. En de hengst wordt vandaag sterfverklaard. Gefeliciteerd en goed voorgebracht.
Catalogus nummer 90. Wederom een zeer typische hengst die veel behang heeft, edelhoofd. Zou iets lichter in de hoofd-halsverbinding mogen zijn. Een heel correct gebouwd paard met een sterke bovenlijn, goede kruisligging. Zou misschien iets meer rek in het lijf mogen hebben. Correcte beenstanden, royale hoeven. Achterbeen is een fractie rechtgesteld. De stap is actief, zou iets meer door het lijf mogen. De draf heeft hij een heel mooi gebruik van het voorbeen. Het achterbeen zou met meer kracht onder de massa geplaatst mogen worden. In totaliteit een paard die uitblinkt in exterieur en voldoende basisbeweging heeft en daardoor ster wordt verklaard.
Catalogus nummer 93 is een iets beknopt aandoende hengst die voldoende behang heeft, die iets zwaar in de hals is en ook zwaar in de hoofd-halsverbinding. Zou iets sterker in de verbindingen mogen zijn wat bouw betreft. Een goede schouderpartij, een lang kruis die een fractie hellend is. Een beetje meer voorbeenlengte zou de hengst niet meer staan. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen is een fractie rechtgesteld. De stap heeft voldoende tact en ruimte. In draf zou de hengst meer in verbinding mogen draven. Hengst wordt vandaag geen ster.
Catalogus nummer 94 is een nog jeugdig aandoende rastypische hengst die correct gebouwd is, een sierlijke beleiding heeft, misschien een fractie sterker zou mogen in de bovenlijn, een hele goede kruisligging heeft. Paard beschikt over goede kwaliteit beenwerk en correcte standen. Paard die ruim en actief stapt met veel losgelatenheid. In draf en met name de tweede ronde toont hij veel vermogen, heel veel kracht vanuit het achterbeen, kan heel goed schakelen en een heel mooi gebruik van het voorbeen. De hengst wordt vandaag sterverklaard.
Catalogus nummer 95 is een hengst die wat zwaar is aan de voorhand. Zou wat lichter in de hoofd-halsverbinding mogen zijn. En de hals die zou ook wat meer lengte mogen hebben. Een hengst met een royale schouderpartij. Voldoende sterke bovenlijn. En een goede kruisligging. Voor het mooie zou die iets meer voorbeenlengte mogen hebben. B-merk heeft voldoende kwaliteit. Voldoende royale hoeven. In de stap maakt hij ongelijke passen. In draf veel ruimte, veel zweefmoment, maar mag daarbij meer gedragenheid tonen vanwege de stap. En ook in het exterieur kan hij wat rijker, wordt hij vandaag geen ster verklaard. We zijn klaar met de hengsten. We vervolgen zometeen met, anders dan in uw boekje vermeld staat, met de rubrieken 5a en 5b. De 4 jaar en oudere veulenboekmerries voor stamboekopname.
We zijn verder gegaan met de rubriek 4 jaar en oudere veulenboekmerries. Catalogus nummer 24 is een sympathieke merrie die wat rasuitstraling betreft een voldoende sprekend hoofd heeft. Die lichter in de hoofd-halsverbinding mag zijn. De hals is zwaar en zou wat meer lengte mogen hebben. Het is een iets klassiek aandoende merrie die een sterke bovenlijn heeft. Een hele brede lendenpartij. Goede schouderpartij. Merrie die is iets naar voren gebouwd. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. De stap is ruim en takmatig. In draf zou de merrie meer gedragenheid mogen laten zien en meer balans. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
de laatste opstellen. Sorry? Ja, zo in de lengte. Ja, dan de uitslag van de eerste groep 4 jaar en oudere Veulenboekmerries. Opgenomen in het stamboek is catalogus nummer 24. Afwezig waren nummers 23 en 25. We beginnen met catalogus nummer 20. Dat is een voldoende jeugdige merrie die iets royaler gelijnd zou mogen zijn, iets hoogbeniger zou mogen zijn. Het is een merrie met voldoende rasuitstraling. In de bouw heeft ze een sterke bovenlijn. Het kruis heeft veel lengte, maar is hellend. Ze heeft teer beenwerk. Achterbeen is sabelbenig gesteld. De stap is kordaat, actief, ruim. Daarbij is ze iets week gekoot achter. In draf heeft de merrie voldoende techniek, maar mist daarbij lichaamsgebruik. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Gaan we verder met catalogus nummer 22. Is een iets beknopte, klassiek aandoende merrie met ruim voldoende rasuitstraling, een edel hoofd, een hals die voldoende lengte heeft. Merrie heeft een stijlschouder, zou iets sterker in de bovenlijn mogen en ook het kruis zouden we graag iets minder hellend zien. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is ruim en takmatig. De merrie is daarbij wel week gekoot. De draf heeft voldoende techniek, maar ze blijft in een hoog ritme draven, kan dat meer gedragenheid omzetten. Merrie wordt opgenomen met een derde premie. Dan catalogus nummer 21 is een langgelijnde merrie met ruim voldoende rasuitstraling. Zou iets meer behang mogen hebben en de hoofd-halsverbinding zou iets lichter mogen. Het is een merrie met een royale schouderpartij. Een sterke bovenlijn die iets meer bespiering zou mogen hebben. Een kruis die met voldoende lengte iets hellend. Beenwerk heeft een goede kwaliteit. De stap die zou meer mogen overtuigen. Merrie heeft moeite met de takt in de stap. In de draf toont ze afdruk en heeft ze veel tact en ruimte. Merrie wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Voor een hogere waardering zou de stap toereikender moeten zijn. Gaan we verder met catalogus nummer 27. Is een jeugdige merrie met veel behang. Merrie die voldoende lang gelijnd is, die voor het mooie iets opwaartse romprichting zou mogen hebben. Voldoende sterke bovenlijn, goede kruisligging. Beschikt over hard beenwerk. De stap is opvallend goed met veel losgelatenheid en resoluut. De voorbeenstand zou daarbij wat correcter mogen zijn. In draf de draf is functioneel, zou iets meer kracht mogen hebben. In totaliteit en met name vanwege de goede stap wordt deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een tweede premie. En op kop geplaatst in deze rubriek catalogus nummer 26. Een jeugdige merrie met een hele aansprekende voorhand, een edel hoofd, een lichte hoofd-halsverbinding en een hele lange hals die hoog uit de borst komt. De merrie zou meer bespiering mogen hebben over de bovenlijn, maar het skelet is voldoende sterk. Beschikt over voldoende droog beenwerk. De stap heeft voldoende tact. Voorbeenstand zou wat correcter mogen. In de draf veel techniek, mooi opwaarts, met veel balans en lichtvoetig. Merrie had ook al een ibop, maar die heeft ze niet nodig, want ze wordt vandaag ook al op basis van de beweging aan de hand ster met een tweede premie. Gefeliciteerd.
maar is het niet factief bent.
Ja, goedemorgen. Wij zijn hier begonnen met de keuring van de stamboekmerries voor graadverhoging. Voor ons opgesteld staat catalogus nummer 74. Een merrie royaal in conditie met een voldoende sprekend hoofd, mooi behang erop. De hals is wat kort en zwaar. Merrie heeft een goede bovenlijn, een wat steile schouder en een wat hellend kruis. Beenwerk is droog, iets holler in het voorbeen en wat toontredend in de voorbeenstand. De stap is actief, maar mist daarin af en toe de gelijkheid in de paslengte. En in de draf missen we het zweefmoment. Dus merrie is een stamboekmerrie en blijft dat vandaag ook zonder premie. Dat wordt nog wat. We zijn verder gegaan met de tweede groep 4 jaar en oudere veulenboekmerries. Catalogus nummer 29 is een ruim voldoende rastypische merrie. Zou iets meer expressie in het hoofd mogen hebben. Heeft een lange hals. Merrie die iets naar voren gebouwd is. Voldoende sterke bovenlijn. Het kruis is fractie hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen is vrij sabelbenig gesteld. In de stap zou ze meer gelijkheid van passen mogen laten zien. In draf zou ze krachtiger aan mogen treden en meer balans mogen tonen. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Ja, dankjewel. Onze rubriek Stamboekmerries voor graadverhoging. Opgesteld staat catalogus nummer 71. Een paard met een sprekend, iets lang hoofd. Een lange hals, goed gevormd. Bovenlijn zouden we graag iets sterker willen zien, maar voor een paard van deze leeftijd is dat prima. Kruis is wat hellend. Voorbeeldstand wat onderstandig. Iets gehoekt in het achterbeen, maar wel heel droog beenwerk. Iets toontredend. De stap is actief met buiging in het achterbeen, maar zou erin wat meer ruimte mogen laten zien, met name vanuit de schouder. En ook in de draf misten wij de schoudervrijheid en daardoor het zweefmoment. Maar Mary, voldoende om een derde premie te krijgen vandaag. Proficiat. Dan hebben we catalogus nummer 73. Een paard met een voldoende sprekend hoofd, een goed gevormde lange hals, een paard wat goed front toont en een goede bovenlijn. Kruis zouden we graag wat langer willen zien. Paard met een opvallend lange onderarm, positief dus, goede hoeven. De stap, daarin zagen we ruimte en souplesse, zou erin wat meer mogen buigen in het achterbeen. En in de draf zagen we wel ruimte, maar misten we het dragend vermogen. Maar ook vandaag voldoende voor een derde premie. Proficiat. Dan hebben we catalogus nummer 72, een paard in een goede conditie met een mooi front en daardoor een rasuitstraling. Een goede halsvorm, wat horizontaal dat wel. Bovenlijn zouden we graag iets sterker willen zien. En het kruis zou wat meer lengte mogen hebben. De beenwerk is voldoende droog, voorbeenstand ietsje toontredend. Achterbeen is prima qua hoek. De stap is actief met buiging in het achterbeen en schoudervrijheid. Draf, daar zagen we hetzelfde in, ook buiging in het achterbeen en een mooi front daarin. Met name door het rastype en de voldoende beweging. Vandaag een promotie naar ster tweede premie. Proficiat. En dan hebben we op kop geplaatst catalogus nummer 75. Een evenredig gebouwde merrie met een goede halsvorm en een goede bovenlijn. Kruis is wat hellend. Hoeven zouden we graag wat royaler willen zien, ook wat toontredend. Achterbeen wat gehoekt. De stap, daarin toonde het paard ruimte en schoudervrijheid. In draf souplesse en een mooi front. Ze had vandaag voldoende punten voor promotie naar ster tweede premie. En we willen haar ook feliciteren met haar goede IBOP van gisteren. Proficiat.
De tweede groep 4 jaar en oudere Veulenboekmerries. Opgenomen in het stamboek, catalogus nummer 29. Afwezig was nummer 30. En we beginnen de toelichting bij catalogus nummer 31. Catalogus nummer 31 is een royaal ontwikkelde rastypische merrie met een edel hoofd, veel behang, goede halsvorm. Merrie die een goede bovenlijn heeft, voldoende kruisligging. Merrie heeft voldoende droog beenwerk. De stap, daar zou ze meer in mogen overtuigen. Die is kort en zou zuiverder mogen zijn. De draf moet nog aan kracht winnen. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan gaan we verder met catalogus nummer 32. Is een jeugdige, rastypische merrie die iets meer neklengte zou mogen hebben en iets sterker in de verbindingen mag zijn. Merrie beschikt over hard beenwerk. De stap heeft voldoende tact en ruimte, maar de voorbeenstand zou erin wat correcter mogen zijn. En de merrie is ook nauw. De draf toont voldoende balans, maar de merrie mag meer doortreden met het achterbeen. Merrie wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan catalogus nummer 33. Een ruim voldoende rastypische merrie die wat lichter in de hoofd-halsverbinding mag zijn. Voldoende bovenlijn, voldoende romprichting. Het kruis mag meer lengte hebben en is hellend. Voldoende droog beenwerk. Het achterbeen is sabelbenig gesteld. De stap is ruim en het achterbeen verdrijft het voorbeen goed. In draf zouden we meer kracht en ruggebruik willen zien. Merrie wordt opgenomen met een derde premie. Catalogus nummer 28 is een merrie met een hele mooie belijning, een elegante merrie. Merrie heeft veel behang, beschikt over goed aangesloten lendenpartij. Merrie heeft voldoende droog beenwerk. De stap is correct, kan iets krachtiger. In draf heeft ze voldoende ruimte, maar zouden we meer ruggebruik en meer kracht vanuit het achterbeen willen zien. Ook deze merrie opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan gaan we verder met catalogus nummer 35. Is een merrie die rijker in de rasuitstraling mag zijn, mag meer behang hebben. De hals zou wat meer lengte mogen hebben, wat verticaler gesteld mogen zijn. Ook zou de merrie wat meer jeugd mogen hebben. Het is een sterk gebouwde merrie met een goede bovenlijn en een voldoende romprichting. Het beenwerk heeft een goede kwaliteit. Achterbeen is sabelbenig gesteld. Het is een merrie met een opvallend goede stap met veel losgelatenheid. De voorbeenstand zou daarbij iets correcter mogen. De draf is functioneel, kan iets meer oprichting tonen. In totaliteit vanwege de sterke bouw en de opvallend goede stap wordt deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. En op kop geplaatst in deze rubriek, catalogus nummer 34, is een voldoende langgelijnde merrie die iets hoogbeniger mag zijn en iets royaler zou mogen aan de voorhand. Wel een heel sprekend hoofd, maar de hals is vrij zwaar en kort. Zoals gezegd, wel een merrie die in het rechthoeksmodel staat met een goede bovenlijn. En een merrie die zich opwaardeert in beweging. In stap toont de merrie veel ijver en die is takmatig. In draf heel goed achterbeengebruik, kan ook goed terugkomen op het achterbeen. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Gefeliciteerd.
Zet die eerste van mij, Jelme. Zet die eerste van mij er maar in daar. Dat stamboekmerk. Ja, Richard, stap maar rug erop. Ja. Even gewoon werken die stamboek met jou. Voor stom aansteken eerst, Jelle. Dat ik die stamboek met jou werk. Had ik nou eens eerste keer? Ja, dat is helemaal. Nou, hoeveel staat het? Nou.
Ja, onze tweede groep stamboekmerries voor graadverhoging. Voor ons opgesteld staat paard nummer 77. Een paard met een voldoende sprekend hoofd, een lange hals, maar we zouden graag net wat meer neklengte willen zien. Een goede bovenlijn en een voldoende lang kruis. Hoeven zouden we graag wat royaler willen zien. Beenwerk is wel van voldoende kwaliteit. De draf zagen we wel buiging in het achterbeen, maar we zouden graag wat meer willen zien ondertreden. En we hebben het paard wat extra de tijd gegeven om de stap te kunnen beoordelen. Maar die blijft wat kort en overhaast. Maar gezien inderdaad de ras, bouw en beenwerk vandaag een derde premie voor nummer 77. Dan hebben we catalogus nummer 82, een paard met een edelhoofd. De hals zouden we graag wat langer willen zien en de schouder wat minder steil. De bovenlijn is sterk en een voldoende kruisligging, een lange onderarm. We zouden graag iets wat meer kootlengte willen zien. De voorbeenstand is iets toontredend, maar het beenwerk is wel voldoende droog. De stap is actief, maar blijft daarin wat kort. In de draf zagen we een mooi front, maar zouden we graag een wat meer ondertredend achterbeen willen zien en schakelend vermogen. Maar dit paard krijgt vandaag ook een derde premie. Dan hebben we paard nummer 78. We zouden graag het hoofd iets sprekender willen zien en de hals wat meer kap daarin. De bovenlijn is goed, de kruis is wat kort en hellend. De voorbeenstand is iets Frans en we zouden graag wat royalere hoeven bij dit paard willen zien. De stap is actief en voldoende ruim, zou nog net wat meer uit de schouder mogen stappen. En in de draf zagen we buiging en afdruk. Gezien de goede draf vandaag een derde premie voor catalogus nummer 78. Dan hebben we catalogus nummer 79, een paard met een edelhoofd, een lichte verticale hals. De schouder zouden we graag iets minder steil willen zien en het kruis net wat minder hellend. De voorbeenstand is wat nauw en het achterbeen is wat gehoekt. De stap daarin toonde ze activiteit, maar zou erin wat meer ruimte mogen tonen. En in de draf zouden we graag iets wat meer zweefmoment willen zien en wat meer bergop. Maar ook vandaag een derde premie voor catalogus nummer 79. Dan vervolgen we met catalogus nummer 81. Een jeugdige merrie met een aansprekend front door een goede halsvorm en een sprekend hoofd. Het middenstuk is wat gerekt en de romprichting zouden we graag iets minder neerwaarts willen zien. Beenwerk zou wat van betere kwaliteit mogen zijn en de voorbeenstand zou iets correcter mogen. De stap was actief en ruim met een goede schoudervrijheid. En in de draf misten we juist inderdaad het voorbeen wat verder wegzetten. Maar gezien de goede stap vandaag ook een derde premie voor deze merrie. En dan sluiten we af met catalogus nummer 80. Een royale, evenredig gebouwde merrie met een sprekend hoofd en een goede halsvorm. Een sterke bovenlijn. Het kruis is wat hellend, maar wel voldoende lang. Beenwerk is voldoende van kwaliteit. Voorbestand zouden we iets correcter willen zien. De stap was ruim, soepel, met een mooie schoudervrijheid. En in de draf zagen we ook die ruimte, maar zouden we graag een wat meer bergop draf willen zien. Maar gezien het goede rastype en de opvallend goede stap, vandaag een promotie naar ster tweede premie. Proficiat.
druk en los. Oh ja, dat bedoel ik. Los die gaten, los een touw. Los, net nog moeilijk, kom maar. Net nog moeilijk, los. Los. Ja. Nog niet.
Ja, we zijn toegekomen aan de uitslag van de eerste groep 3-jarigen die allemaal terug mogen komen voor primering. Catalogus nummer 37 is een merrie die iets meer expressie in het hoofd mag hebben. Ook zou de hals wat lichter mogen zijn en zou de merrie wat meer behang mogen hebben. Het is een merrie die een wat klassieke opdruk heeft met een hele sterke bovenlijn, een goede kruisligging. Een merrie die iets naar voren gebouwd is. De stap heeft voldoende tact en ruimte, kan iets resoluter en ook de rechte voorbeenstand kan wat correcter. In draf zouden we graag wat meer oprichting en ruggebruik zien. Merrie wordt vandaag opgenomen met een 3e premie. Catalogus nummer 38 is een hoogbenige merrie die iets eenvoudig aandoet. Zou wat meer rijker in de rasuitstraling mogen zijn. De halsrichting is ook horizontaal. Beschikt over een sterke bovenlijn, een kort hellend kruis. Het achterbeen, het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap heeft voldoende tact en ruimte. In draf heeft de merrie ook voldoende zweefmoment, voldoende ruimte. Maar zou daarbij meer mogen doortreden met het achterbeen en tot meer oprichting mogen komen. Merrie ook opgenomen met een 3e premie. Catalogus nummer 41 is een merrie met veel statuur, veel rasuitstraling, heel edel hoofd, een goede halsvorm, veel behang. Merrie die een sierlijke belijning heeft, die een fractie sterker in de bovenlijn mag en dus zouden graag de aansluiting rug, lenden en kruis wat sterker zien. Het kruis is ook vrij hellend en kort. Beenwerk heeft een goede kwaliteit, de hoeven zijn erg smal. De stap is voldoende taktmatig en voldoende ruim. De rechte voorbeenstand kan daarbij correcter, die is erg Frans. De draf blijft in een hoog ritme. Merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Voor een hogere waardering zou het beenwerk correcter moeten zijn en de draf overtuigender. Dan gaan we verder met catalogus nummer 42. Is een ruim voldoende rastypische merrie die iets zwaar is in de hoofd-halsverbinding. Merrie die beschikt over een voldoende sterke bovenlijn, een lang kruis, voldoende droog beenwerk. Het voorbeen is hol gesteld. De stap is ruim met souplesse. In draf heeft de merrie voldoende balans en een goed gebruik van het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag ster met een 2e premie. Catalogus nummer 39 is een hele correcte merrie die eigenlijk heel gelijkmatig scoort op alle onderdelen die we beoordelen. Merrie met een goede romprichting en een bovenlijn die iets meer bespierd zou mogen zijn. Voldoende droog beenwerk. De stap is goed. In draf heeft ze voldoende houding en balans en een goed gebruik van het achterbeen. Ook deze merrie ster met een 2e premie. Catalogus nummer 40 is een langgelijnde, sterk gebouwde merrie met een edel hoofd en een mooie halsvorm. Heeft correcte beenstanden en droog beenwerk. De stap is wat kwetsbaar, kort en gehaast. In draf toont de merrie veel tact en een goed gebruik van het achterbeen. Deze merrie ook opgenomen in het stamboek en ster met een 2e premie. En dan op kop geplaatst in deze rubriek een hele luxe, moderne, langgelijnde merrie. Die iets sprekender in het hoofd mag, die een hele lange hals heeft, een sterke bovenlijn, goede kruisligging. Beenwerk heeft een goede kwaliteit. De stap is actief, zouden we erin iets meer mogen schrijden. In draf toont de merrie veel tact en balans en veel buiging in het achterbeen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een 1e premie. Gefeliciteerd. Mooi veld
binnen. In de baan moet hij, hè? In de baan, een eerste premie. Zelf lopen. Kampioen van de stelling. Lopen, Jelmer. Lopen. Super, jongen. Jij mag hem lighter, man. Je moet ze wel beter. Je moet ze wel beter zijn. Hagen.
Ja, onze derde groep alweer van stamboekmerries voor graadverhoging. Voor ons opgesteld staat paard nummer 85. Voor ons staat opgesteld paard nummer 85, een grootramig paard met een aansprekend hoofd, een lange hals die wel wat diep uit de borst komt, een goede bovenlijn wat strak op de lendenen en een positieve romprichting. Kwaliteit van het beenwerk zouden we graag iets correcter willen zien en de voorbeenstand is wat nauw. De stap blijft wat kort, mist souplesse en af en toe niet alle passen gelijk. De draf toont een merrie mooi front en veel buiging in het achterbeen, krijgt vandaag een derde premie. Dan hebben we catalogus nummer 87, een paard met een goede halsvorm, een sprekend hoofd en veel behang. Een paard wat, zoals we noemen, een sierlijke beleiding heeft met een goede bovenlijn en een goede romprichting. In zijn algemeenheid zouden we graag wat meer voorbeenlengte willen zien. Goede hoeven, voldoende droog en de voorbeenstand iets onderstandig. De stap was actief, zou daarin wat meer vanuit de schouder mogen stappen. Een taktmatige draf met balans, maar ook hierin misten we wat de schoudervrijheid. Maar gezien de goede eerste 3 onderdelen willen we deze merrie graag voorlopig ster maken. En kan ze in de testen bewijzen dat zij de beweging zeker in huis heeft. Dan hebben we catalogus nummer 83, een paard in een goede conditie met een mooi front, voldoende edel in het hoofd. De bovenlijn zouden we graag net iets sterker willen zien, maar paard heeft wel een goede schouder. Voorbeenstand zou iets correcter mogen, beenwerk is wel voldoende droog. De stap is ruim en actief. In de draf zagen we een mooi front met buiging in het achterbeen. Dit paard wordt vandaag gepromoveerd naar ster tweede premie. Proficiat. En als laatste opgesteld in deze groep catalogus nummer 86, een jeugdig aandoende merrie met een mooi front en een verticale hals. Paard met een goede schouderligging. Het middenstuk is wat gerekt en de romprichting zouden we graag iets horizontaler willen zien. Kruis heeft wel voldoende lengte, maar is wat hellend. Paard is wat kort en steil gecoat. Wel voldoende droog in het beenwerk. De stap is actief, toont daarin buiging, draf, een mooi front en ruimte. Zou erin net wat meer mogen ondertreden, maar gezien het goede rastype en toch de goede draf, een promotie naar ster tweede premie. Proficiat.
Wij zien graag baan 2 omgebouwd worden naar een rechthoeksbaan. Ik weet niet wie daarvoor verantwoordelijk is, maar graag ombouwen.
Nummer 46 mag even opstellen. Is een merrie met een heel sprekend hoofd, met veel behang, een lange hals. Merrie die wat ruimer gelijnd mag zijn, ook wat sterker in de rug mag zijn. Het kruis is erg lang, maar hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het voorbeen is iets hol gesteld. En de voorbeenstand zou iets correcter mogen. De stap mag overtuigender. In draf blijft Merrie in een hoog ritme draven. Ze wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Catalogus nummer 47 is een hoogbenige merrie met ruim voldoende rasuitstraling. Merrie die in totaliteit echt aan bespiering moet winnen. Voldoende bovenlijn, het kruis is kort en hellend. Lange schenkel. Paard die met voldoende tact en ruimte stapt. Daarbij wel erg nauw is. In de draf mag een merrie duidelijk aan kracht winnen. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Dat is uw auto met het kabaal, hè, telkens. De tweede groep driejarigen
zijn begonnen. Er zijn 2 merries opgenomen in het stamboek. En deze merries zijn premiewaardig. Catalogus nummer 44 is een merrie met een sprekend hoofd, een goede halsvorm. Merrie die een voldoende sterke bovenlijn heeft, een voldoende lang kruis die hellend is. Merrie is een fractie onderstandig. In de stap heeft ze moeite met de takt, die is wisselend. En ook de linker voorbijstand kan correcter. In de draf mag ze aan kracht winnen. Merrie wordt vandaag opgenomen met een 3e premie. Gaan we verder met catalogus nummer 48. Is een hele rastypische merrie. Ook wederom een sprekend hoofd. Iets zwaar in de hoofd-halsverbinding. Een lange hals. Merrie die een goede schouderpartij heeft. Een fractiesterke mag in de bovenlijn. Goede kruisligging. Voldoende hoogbenig. Merrie heeft goede kwaliteit beenwerk. Iets recht in het achterbeen. In stap heeft ze voldoende tact, maar zou daarbij meer lengte van passen kunnen maken. In draf een mooi gebruik van het voorbeen, maar het achterbeen zou resoluter onder de massa geplaatst mogen worden. Merrie wordt opgenomen met een 3e premie. Catalogus nummer 49 is een merrie met veel behang. Een voldoende sprekend hoofd. De hoofd-halsverbinding is een fractie zwaar. Voldoende verticale hals. Beschikt over een sterke bovenlijn. Iets hellend kruis. Goede romprichting. Voldoende droog beenwerk. De stap heeft voldoende tact en ruimte. In draf laat de merrie veel ruimte zien. En veel souplesse. Ze mag daarbij wel wat krachtiger aantreden. In totaliteit een hele correcte merrie die vandaag opgenomen wordt in het stamboek. En ster wordt met een 2e premie. Ja, mooi. Mooi ook voor de fokkerij, hè? Opa. Ik hou ervan. Ja, daar zijn nog mensen blij, want meestal hoor je niks. Oké, catalogus nummer 45 is een merrie met veel rasuitstraling. Merrie die veel behang heeft, een goede bovenlijn, iets gerekt is misschien en iets naar voren gebouwd. Droog beenwerk, de stap is vlijtig. In draf heeft de merrie voldoende tact. Ook deze merrie opgenomen en ster met een 2e premie. Gefeliciteerd. Catalogus nummer 43 is een hoogbenige merrie met veel statuur, sterk gebouwd. Stap is takmatig, zou iets meer naar voren mogen stappen. In draf komt de merrie goed terug in de wendingen, neemt het goed op in het achterbeen, heel functioneel. Ook deze merrie opgenomen in het stamboek en ster met een 2e premie. Gefeliciteerd. We hebben nu pauze in baan 1 en we lopen iets uit. We gaan een kwartier later beginnen, dus om 1:15 starten we met de rest van het programma. Dus 1:15 starten we met rubriek 6C.
De derde groep 3-jarigen. In deze rubriek waren catalogusnummers 50 en 56 afwezig. En de paarden die teruggekomen zijn, zijn allen premiewaardig. We beginnen bij catalogus nummer 53. Is een jeugdige merrie met een edelhoofd, een lange hals die wat horizontaal gesteld is. Merrie zou iets meer neklengte mogen hebben. Het is een moderne merrie met een goede bovenlijn, goede kruisligging. Droog beenwerk, de stap is ruim, goed, heel mooi vanuit het voorbeen weggezet. De draf die zou krachtiger kunnen, merrie kampt ook wel wat met spanning. In totaliteit, met name door de goede stap en het goede exterieur, vandaag een opname en ster met een tweede premie. Iedereen blij. Catalogus nummer 54 is een sterk gebouwde merrie die iets lichter in de hoofd-halsverbinding zou mogen zijn. Als we iets zouden willen zeggen is dat de merrie iets geslotener mag in de bovenbouw. Beschikt over hard beenwerk. De stap is voldoende ruim en takmatig. In draf een mooi gebruik van het voorbeen en een voldoende krachtig achterbeen. Ook deze merrie een opname en ster met een tweede premie. Catalogus nummer 52 is een correct gebouwde rastypische merrie die iets minder hellend in het kruis zou mogen zijn. Beschikt over droog beenwerk, heeft een goede stap met veel ruimte en tact. In draf heeft de merrie voldoende afdruk, voldoende ruimte, zou iets meer oprichting mogen tonen. Ook deze merrie opgenomen in het stamboek en ster met een tweede premie. Blije mensen, daar houden we van. Ja. En tot slot op kop geplaatst catalogus nummer 51. Merrie met een voldoende sprekend hoofd, wel een lange hals die erg horizontaal gesteld is. Een hele correct gebouwde merrie, hoogbenig, lang gelijnd, goede kruisligging, sterke bovenlijn. In het beenwerk zouden we graag de voorbeenstand correct zien. En ook, we zouden graag de voorbeenstand correct zien. Het is een merrie die zich enorm opwaardeert in beweging. Met een overtuigende stap met veel afdruk. En een draf met goede techniek en een krachtig achterbeengebruik. Daarmee zet het voorbeen ook heel mooi weg. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een eerste premie. Gefeliciteerd.
In de vierde rubriek driejarigen, de uitslag van catalogus nummer 58, is een merrie met heel veel behang en heel veel expressie in het hoofd. Merrie die in de bouw wegvalt achter de schoft, wat sterker mag in de verbindingen. Het achterbeen is vrij sabelbenig. In de stap is de merrie wat gehaast. En in draf zouden we graag een wat krachtiger achterbeen zien. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
De uitslag van catalogus nummer 62 is een hele rastypische merrie met veel expressie in het hoofd, veel behang, lange hals. Een merrie die ook voldoende lang gelijnd is, goed in het rechthoeksmodel staat. Goede bovenlijn, kruis is lang maar hellend. In het beenwerk heeft een beetje ingesnoerde pijp voor en is wat hol in het voorbeen. Ook zou de hoeven wat gelijker mogen en de voorbeenstand wat correcter. In beweging is hij niet overtuigend, zoals in stap als in draf niet. Wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
De uitslag van catalogus nummer 63. Een rastypische merrie met een voldoende sprekend hoofd met veel behang, goede halsvorm. Merrie die lang gelijnd is, die wat sterker in de bovenbouw mag zijn, wat breder in de lendenpartij. In het kruis is wat hellend. Voldoende kwaliteit beenwerk. De stap is, die zou wat meer lichaamsgebruik mogen tonen en meer lengte in de passen. In de draf mag de merrie aan kracht winnen. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
de 4e groep, 3-jarigen. Opgenomen in het stamboek. Opgenomen in het stamboek zijn de catalogusnummers 58, 62 en 63. Nummer 97 was afwezig. We beginnen met de toelichting van catalogus nummer 61. Is een merrie met een sterke bovenlijn. Als we naar de rasuitstraling kijken, zou het hoofd wat meer expressie mogen hebben. En de hals is erg horizontaal gesteld. Merrie is voldoende hoogbenig, staat goed in het rechthoeksmodel. De hoeven zouden wat royaler mogen. De stap heeft voldoende tact. Rechtsvoor zou de voorbeenstand wat correcter mogen. De draf is ruim, maar moet meer aansluiten. De merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Catalogus nummer 59 is een grootramige, langgelijnde merrie die wat rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Merrie beschikt over een goede bovenlijn, goede kruisligging, hard beenwerk. Achterbeen is sabelbenig. De stap heeft voldoende tact en ruimte. In de draf zou de merrie meer ruggebruik mogen tonen en meer tot gedragenheid moeten komen. De merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Catalogus nummer 60 is een merrie met een sprekend hoofd, een erg horizontale hals, veel behang, gitzwart. Merrie heeft een sterke bovenlijn en een goede kruisligging. De stap is vlot en taktmatig, maar mag meer losgelaten zijn. Ook de voorbeenstand kan wat correcter. In draf houdt de merrie zich ook vast. Heeft wel wat goede passen, maar kan dit niet lang genoeg volhouden. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Catalogus nummer 55 is een robuuste merrie. Merrie die voldoende sprekend hoofd heeft en die iets meer neklengte mag hebben, waardoor de hoofd-halsverbinding wat lichter zou worden. Mag iets meer jeugd uitstralen. Merrie heeft een bovenlijn die wat meer gesloten kan zijn, voldoende kruisligging, droog beenwerk. De stap is overtuigend. In stap kan de voorbeenstand correcter. In draf zouden we graag meer kracht zien en zou de bewegingsafloop correcter mogen zijn. Ook deze merrie opname met een 3e premie. En op kop geplaatst catalogus nummer 57 is een imposante merrie met veel front. Die wat gerekt is, die wat evenrediger gebouwd mag zijn. Merrie beschikt over hard beenwerk, stapkordaat. In draaft met veel balans op eigen benen, weinig tempo nodig. Merrie wordt vandaag opgenomen en sterverklaard met een 2e premie. Gefeliciteerd.
Catalogus nummer 65 is een voldoende rastypische merrie die hoogbenig is, die iets meer lengte in de rug mag hebben. De lendenen zijn wat gedreven, het kruis is wat hellend. Voldoende droog beenwerk, het achterbeen is sabelbenig, de stap is actief en sluit voldoende aan. In draf mag de merrie meer kracht ontwikkelen. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Catalogus nummer 68 is een merrie met een sprekend hoofd, een lange hals die horizontaal gesteld is. Merrie is voldoende lang gelijnd, erg strak in de bovenlijn. Het kruis is lang maar hellend. Beenwerk voldoende kwaliteit. De stap voldoende tact en ruimte. De voorbeenstand kan correcter. In draf zou de merrie meer kracht mogen tonen. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
De laatste groep 3-jarigen. Afwezig was catalogus nummer 70. Opgenomen in het stamboek 65 en 68. En we beginnen met de toelichting van catalogus nummer 67. Is een hoogbenige, opvallend opwaarts gebouwde merrie. Met ruim voldoende rassenstraling. De bovenlijn is erg strak en in de achterhand is het kruis vrij hellend en het achterbeen vrij sabelbenig. De stap is ruim en takmatig, maar mag meer losgelaten zijn. Ook de voorbeenstand zou wat correcter mogen. De draf is wel opwaarts, maar de merrie blijft erg strak in die lendenpartij en ook de bewegingsafloop kan correcter. Merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Catalogus nummer 66 is een merrie met een edelhoofd, een voldoende verticaal gerichte hals, voldoende hoogbenig, voldoende sterke bovenlijn. Het kruis is wat hellend. Merrie heeft royale hoeven. De stap is actief, ruim met veel lichaamsgebruik. In de draf heeft de merrie voldoende buiging in het achterbeen, ook voldoende ruimte laten zien in de draf. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster met een 2e premie. Dan gaan we verder met catalogus nummer 69. Een rastypische sterk gebouwde merrie met een goede kruisligging. Die goed stapt en krachtig draaft met veel buiging in het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een 1e premie. En dan is de uitslag voor catalogus nummer 64 ook bekend. Eveneens een hele rastypische merrie met een heel sprekend hoofd, een mooi oog erin, een hele fraaie halsvorm. De rug zou iets sterker mogen zijn. Merrie beschikt over hard beenwerk. De stap is voldoende ruim en takmatig. De draf is krachtig. Ook deze merrie een opname en ster met een 1e premie. Gefeliciteerd.
Gefeliciteerd mevrouw. Ja, dankjewel. Is het er blij mee? Ja, goed. Ja. Heel blij. Oh, nou. Ja. We zijn naar de fotostuur van de... Dat is nog wel mooi hoor. Dat natuurlijk zo'n... Oh, dat hebben we niet gezien. Ja. Was hij later? Ik heb de eerste 2 of 3 van... Ja, hij was later. Dat was de langste in de 8. Die kreeg ook niet. Dat was een goed goal. Ah. Konden we dat niet, nee? Konden we niet met een 2. Nee. Nee, die was later. Nee, het begon met 9 geloof ik. Later kwamen we met 18 of zo zeker. Met die van Ariane. Daar begonnen we. Daar begon ze, maar ja, dat is maar. Nee, maar hij was veel later. Ja. Nee, dan heb ik hem niet. Heb ik hem niet. Nee, ik heb hem. Want toen die hier de dingen van me gaan. Toen heb je in de tussen die van Merk zitten brood in. Dat die, ja. Ja, en ik denk, we kunnen misschien haast ook daar wel heen. En nou, hij zit nog aardig daar, die zon. Dat je niet zo in de noodzak vindt, dat is niet. Ja, precies. Dan één 4-jarige veulenboekruin voor stamboekopname. Catalogus nummer 89. Is een grootramige ruin. Wat rasuitstraling betreft kan de hoofd-halsverbinding wat lichter en het hoofd kan edeler. Het is een ruin met een lange schouder. De rug is iets gezonken. Een hellend kruis. Goed gesteld beenwerk en ook voldoende droog. De stap heeft voldoende tact en ruimte. In draf zou hij meer gedragenheid mogen ontwikkelen, is iets van het achterbeen af. Ruin wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie.
De laatste merrie van vandaag, een 6-jarige stermerrie. Die gezoogd heeft na 30 april. En die dus nog gekeurd kan worden op een stamboekkeuring. Een langgelijnde merrie met een mooie voorhand. Merrie doet iets gerekt aan en het kruis zou wat meer lengte mogen hebben. We beschikt over goede kwaliteit beenwerk en het achterbeen is correct gesteld. In de stap zou ze iets meer losgelatenheid mogen zien, wel voldoende ruimte. De draf zou meer mogen aansluiten en dan zien we eigenlijk een stukje dat gerekt in de bouw terug in de draf, waarin ze meer in verbinding mag blijven lopen. Merrie krijgt vandaag geen aanwijzing voor de promotiekeuring. Lange keuring, maar mooie resultaten. En ieder die hieraan heeft bijgedragen, hartelijk dank en tot een volgende keer.